Die andere kant de plaats van die park er nog op. Daar is ook een fontein wat nooit opdroogd. Toen zei hij, maar daar boeken toe op is nog zo'n lang kraan en daar is ook water, wordt ook nooit opdroogd. Toen vertel mij, een man, mijn opa voor mij dat daar, geloof aan maar onze water, al die daar water. En dus, ik en mijn oma, haar naam is ook Tina geweest, is mijn naam. Toen bepaal ons ook wat daar water. Toen, maar het is nou zo'n gewaaretje, zo'n rijdzandgaat wat onder die kraan is. En toen ons daar komt, toen is daar die dammetje nog vol. Dat is nog groot allemaal, ten zo'n gaatje. Toen is het nog vol water, maar nou schep ons dan allemaal op was. Dus nou is een paar paasgebied uit een boerschip. Ons moest ook al die schip zelf gekookt. Boerschip gekookt was het daar. Toen loopt schep ons nou weer een slag water. Toen was daar niet water niet. Toen zit onder in die gaat twee neusgaten wat net leek als een pers. Toen ik het met mijn ogen gezien heb. Nou niet alleen zo vertellen. En toen snorkte het zo hard. Toen zei mijn oma, o genade, dit is die grootslang met je, kom ons hart toe. En toen hart op ons. Toen ons nou net, nou, maar nou zit nou, toen kom je nou die rivier af, dan ga je nou zo draaien daar, zo dan kom je nou af die fontein. Maar het is ook zo'n dag, waarom dacht toen ons daar komt, toen is om daar die fontein, zoals los met zo'n wazigheid. Toen zei mijn oma nou, los, wel toe hart op, het is die slang wat daar is. En partijkeren aan die staan, daar een man op en die aanvraag met die fontein en zeilen over die slang. Zo dingen heb ik gezien, maar hij heeft me dan ook van mij gezegd, is die slang. Maar ik weet misschien wat de grote slang is. Dat doen we maar zeker zo wat verschijnselen wat iets is. Maar hij maakt me heel bang. Hij maakt me heel bang. Ik heb nooit in hij nageslapen. Dat is nou zover als wat ik weet. Nee, ik weet niet wat het is. Dit is nou wat ik nou van hem gezien heb met mijn oor. En toen heeft hij dat met mij gezegd.